op. Nee, ik mis nog 3 dingen. 3 ingrediënten met variëm zwaarigjes tijdens de tocht. Als je hem straks de tocht rennen, dan wil ik graag nog in een zwarte kot. Een zwarte kot, dat moet hier nog in. Dus als je hem die joggen, dan maak je hem een foto. Ik was hem. Je moet hem staan, maar je maakt je een foto en die neem je mee. Maar dat is net het enigste. Ja, een spin. Als je hem een spin joggen, dan wordt hij op een foto gezet. Je hebt het goed. Op een foto. Net mij nemen, maar op een foto. En ik wist nog wat. Ja, ik wist nog wat. Ik weet het. Ik had je mijn erg juggen tijdens de tocht. Dan maakt je een foto. Ik zie het, je een foto van het erg. En die neem je mee. En die komt dan heerlijk in dit heerlijke sapje. Dit heerlijke sapje. En die 3 ingrediënten, die maken het toch een degelijke heel. Ik zou zeggen, succes. En Sanet, had je hem dit net nog, dan rent het net goed bij hem. Oh, geweldig. Dan rent het net goed maar zo. Ik zit hier bij Van Kam onder de kapping. Potverdikke. Het is vies waaien. Verrekte koud. En ja, het regent natuurlijk. Nou, we wachten hier in ieder geval op de volgende bus. Ze krijgt hier die vrede hier een bus met 10 erin van. Dus, dat kennen we al, ja. Nou, we wachten op die volgende. Oh, ik zit daar niet achter. Dus kom maar jongen.
Hallo. Jongens, boksel! Wat is dit dan? Oh ja, die op de kop hangt. Ik dacht, het is gewoon een kat of zo in deze steek. Ik ben nog niet te bak geweest. Maar is dat een spook of is dat iemand? Nee, dat is iemand. Oh, dat is iemand op film. Hoi! Oké, dan. Wat is hier dan? Kijk, hoi! Hey, Benno! Wat ben jij dan? Wat moeten wij doen? Moet iets van volks?
nee, wacht. Kijk hier. Die is dood, denk ik. Ja, en wat moeten wij nou doen? Moeten wij gaan zitten of... Denk, we moeten gelijk gaan zitten. Het was getrouwd, dat wordt niet getrouwd. Kijk, het is klaar. De opbouw, de opbouw. Zet achter. Wat is de opvang? Ja, je moet een foto maken. Ja, doe de opbouw. Wow, die masker is wel echt mooi. We gaan trouwen, dat is echt mooi. Oh, we gaan zitten. We gaan even lekker voor zitten, jongens. Oh, ik heb nu al de hele dag erheen. Ja, we mogen jullie feliciteren. Moet ik een hand geven? Dat mag. Ja, dat is het. Maar is zij echt? Ja, nee. Het is dood. Ik heb het echt, hè? Staat ze op de grond? Nee. Die is het hand. Ja, ik ga geven. Dit is het dood. Ja, mag het ook? Oh, Oh, moet ik nou die kutklusjes ook moeten doen? Is die dan... Waar? I love this. Dat masker in de hoofd. Dat masker in de hoofd. Ja, dit is simpel. Dit is simpel. Hey. Kom even. Nee. Dit is alleen. Ja. Ik ga screenshot. Ja, maar ik ga nog mensen. Succes en Sanet. Had je hem dit nou nog
Dan wint het net goed mijn hemel. Oh, geweldig. Dan wint het net goed mijn Weer bij had, ik ga niet met het mee. Nou, ding opbouwen, opbrengen, opbouwen, opbrengen.